je gaat nog even. Ja. Mooi gaan. Achteruit, Keesra! Goed geïnvesteerd. Dit artikel is geschreven door Rien Bosma en die heeft te keren met Pieter Haan uitgevonden dat er maar één heel iets pjeltje staat met een bordje dat iets juist maar hier op het Damboorster reetje op het Kerkhof loopt. En dat is eigenlijk wel wat een knipeeg naar KV Oostergo zo van die grootheid, die grootste keertje die Dokkum ooit voortgebracht heeft om die sa, nou ja, aan te schepen met zo'n lieds bordje. Nou.